Sjoerd wordt in zijn jeugd volgens zijn vriend en zijn broer zo'n brave jong dat de sap dat niet kost geluiven. De sap zou de sap niet zijn als ze niet op onderzoek uit waren gegaan en kwam daarbij al snel bij zijn werk uit in Zwijkisse. Wie heet je dan? Hoe hij zogenaamd werkt? Just de bokkerier. En de sap heeft een verschrikkelijke ontdekking gedaan in het schoon Zwijkisse, waar die van natuurmonumenten een kerkhof van willen maken. Nou, dat hoeven ze niet meer te doen. Dat is het al. Want het bleek het centrum te zijn van de Nuuje bokkeriers. En wat die uitvreten vermoedelijk met Sjoerd in de toekomst als een van de hoofdmannen, als we niet ingrijpen, gaat je direct zien. We laten ook een film zien gemaakt door een geheime commissie van de SAP in de afgelopen weken. Bedenk daarbij dat de belangrijkste kenmerk van de bokkeriers was en is dat iedereen, vooral ook de hoger kringen, zo wie men dat noemt, lid of zelfs hoofdman van de bokkeriers waren. En zo wie je het zult zien, nog immer zijn. Je ziet in de film dat de geheimcommissie van de SAP bestond uit de geheime blis, Paul Rijntjes, nummer 11, niet weer vertellen, de pap van Sjoerd. Die het in de gaten kreeg. De oude burgemeester Schraag Cox, ook bekend als Schraag den Helle, immer nut op geheime genootschappen en de echte keizer van de schutterie van Oud-Gelaen, Henry Jansen, voor intimi het snelste bulken, immer helsgewijs op al wat de schutterie onder de doeven koscheten, dus zeker de bokkeriers, zich treffen in de raadzaal van het oud-gemeentehuis, waar iedereen van denkt dat het niet meer in gebruik is. Maar ondertussen bijeenwaren en het besluit namen de Nuuje bokkeriers te liquideren. Maar dat houden die bokkeriers in de gaten. En wat doen we goed? Kijk en houd dich maar vast.
Sjoerd. Het moet verschrikkelijk zijn om te zien wat die bende met die pap heeft gedaan. Levend begraven. Maar als ze goed hebt gekeken, zag ze nog een handje van hem boven de grond uitsteken. En daarmee kan ze hem redden en bij de sap komen. Maar dan moesten we wel foutloos met onze voorzitter een liedje zingen over zichzelf. Het is een liedje van die grote favoriet, Richtig rechts. Maar met een nieuwe tekst van de sap die ze nog nooit gezien heeft. Heel veel succes. Heel stil. Nu is soms weer een beter kind, maar stil, ganz stil. Oh, nooit een echte prins. Wie zit er niet als nog eens? Alles die over die, anders die nog niet. En je mag allemaal metzingen, dat staat de tekst. De prins werkte in Zwijgense, ganz braaf, ganz net. Ja, maar hij ook nog een vriendjes door, niet braaf. En zing maar, niet net. Sjoerd voor een Nuuje prins, een wiese en een vis. Bokkerieën, struikerie, houd ik vast Marie. Sjoerd dat wordt een Nuuje prins, een wiese en een vis. Bokkerieën, struikerie, houd ik vast Marie. Je mag dansen. De pop geklauwd, dat is vrij, ganz vrij. En levert in een lok geduwd, dat is slecht, ganz slecht. Sjoerd zijn goed met loterie, hou die vrij net op een drie. Is het gelijk tot alles wordt, lust in niet op. Sjoerd zij goed met loterie, hou die vrij net op een drie. Doe echt tot alles wordt, lust in niet op. Sjoerd zij goed met loterie, hou die vrij net op een drie. Doe is donker, doe is op, we zien niet op. En nu met z'n allen! Geef hem een heel groot applaus. Sjoerd, al Prins. In ieder geval geen Prins meer, dat is voorbij. Ik wil onze huidige emeritaat even naar voren hebben. Daan. Hij heeft hem met veel liefde gedragen. Kom even. Ik ga nu voor Ivo gaan laten. We gaan even midden staan, Ivo. Ja, dat is gaat leuker. Kuutske, ja. Het moment is daar. Sjoerd, du wordt emeritaat. Het is een hele fijne, lichtgewicht medaille. En ja, hang hem maar om. Geef het maar door. Da, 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 da. Geef hem een heel groot applaus. Prins Sjoerd, welkom in de club. En dan wil ik de atjes even erbij hebben. Tenminste die voormalige atjes. Raafleden zijn dat nu. Hoe zien ze? Die komen er aan. Wat volgens mij over Sjoerd hier nog een laatste tour door de bühne, hier in ieder geval door de zaal geven. En dan is dat die opmars. Zet de muziek maar vast aan.
Ja, kijk goed. Met de shirt. En je mag daar nog eentje goed zwijgen. Naar deze oude prins. Soms met een betere kind, maar stil, geen stil. Voor een echte prins, die zitten die ons nog brengt. Alle rust die wordt voorbij, anders die nog niet. De prins zelf, de inschwenk is ganz braaf. Ja, dat geeft ook Ganz net. Maar ook een paar vriendjes door.